Op de kruising van de Timmermansweg en de Ringweg in IJsselstein rijst momenteel een heuse schaapskooi op. En dit alles in het kader van het 100-jarig bestaan van het Peeldorp. Hier op deze plek zijn we dus een schaapskooi na aan het bouwen. Die hier ongeveer meer dan 100 jaar terug ooit hier op deze plek ongeveer gestaan heeft. En daarmee willen we laten teruggaan naar de geschiedenis van IJsselstein en hoe het hier ooit een keer begonnen is. De mensen krijgen een idee van hoe dat het er vroeger hierbij stond. En ook kinderen kunnen zien hoe dat er vroeger met gewoon beperkte middelen toch een bouwseltje neergezet werd. Nou, deze hutten die werden vroeger hier in de Peel gezet. 's Avonds, dat de schapen erin konden. Dat ze beschermd waren tegen regen. Dat is het voornaamste eigenlijk, en sneeuw. En dat ze beveiligd waren tegen wolven. Ongeveer tot 1914 moeten er tussen de Vredepeel en Griensveen tegen de oostgrens van westgrens van Verrejaan moeten ongeveer 60 van die schaapskooien hebben gestaan. En dan werden 's nachts de schapen daarin opgehokt. Met de bedoeling dat ze daar hun uitwerpselen daarin achterlieten. Want dat hadden ze hard nodig om de zandgrond van de Peel om die een beetje vruchtbaar te maken. Dat er toch nog een beetje op zou kunnen groeien. En hij is heel degelijk, hij kan niet instorten? Nee, die stort niet in. Nee, dat is dus wat ze vroeger deden. Daar heb ik het van afgekeken. Degelijkheid, materiaal genoeg en gewoon sterk. Eikenhout en gewoon de verbindingen maken zo dat de constructie dat die sterk is en dan stort het nooit in. En bijzondere deuren, begreep ik. Ja, ik heb gewoon een geintje willen uithalen. Ik denk dat ze toen vroeger ook al hengsels hadden. Maar ik heb dus gewoon een raamwerk gemaakt. Daar heb ik dus gaten in geboord. En heb ik een boomstam gemaakt die ik er een pin aan gemaakt heb. Niet ingeboord, maar gewoon van het hout weggehaald en de pin blijft over. En die heb ik dus onderin gezet. En boven de balk erop gelegd en dan heb je een raamwerk. En dat is dan de staander van de deur. Die kan dus op en neer gaan. En dat geeft mij de energie om het toch te maken dat het functioneel is. En dat is het voornaamste. En dat vind je ook belangrijk als oudere generatie om toch de jeugd te vertellen hoe dat ging? Om te laten zien hoe zoiets gemaakt wordt. En zelfs de volwassen mensen in IJsselstein weten niet hoe een schaapskooi er vroeger uitziet. Dat vind ik eigenlijk heel voornaam, dat de jeugd toch nog iets weet van de herkomst, zeker in het 100-jarig bestaan van IJsselstein, dat het dan kan laten zien. En er zijn eigenlijk geen plaatsen waar je zegt, ga daar maar eens kijken. Maar hier in IJsselstein bouwen we het dan zelf. Nou, de bedoeling is dus dat we dadelijk in eind mei, begin juni, dat er een weekend komt waarin dus een fietstocht rond IJsselstein langs markante punten. En die komen dan hier bij de schaapskooi aan en onder andere ook bij de plaggenhut. En de bedoeling is dat er dan hier allerhande kleinschalige activiteiten plaatsvinden. Bijvoorbeeld zou een schaapskudde met een hond kunnen, er zou wat kleine voordracht kunnen, er zou een of andere troubadour kunnen komen zitten met een gitaar. En met zulk mooi zonnetje zie ik dat al helemaal voor me. Op 100 jaar IJsselstein! Ja, wat dan niet!